Zé, coba. Kijk zo naar op jou. Ik ben hier op vertel. Ik heb kan je wat ik nou. Op braai. Braai, oké ja. Nu is gelijk vrolijk, dus een wat chop je op kolen, een beetje rustig raak. Dat is gewoon. Dan kan ik komen hoor. Het klinkt nice maar thanks. Is maar je moet met die Dominique ook soms samen. Ja, ik weet dat ik het ook met hem gehoord, maar nee, ik weet niet van die braai, maar nee, ik kan zij schrijven ook goed iets. Zo mooi, zo ik kan zij een altijd weer, om een hand weer. Sowieso, maar nee, ik kan met mij zitten, dan moet wel vanavond aanwezig, maar thanks, dat waardeer jij het maar. Kijk wel naar. Oké, maar zo. Nee, maar zeg, ik ben naar die pak van. Nee, ik weet dat je serieus was. Yes. Maar dan zeg je, wat heb je altijd wel? Volgens mij Dominique, dat is Daniel. Hi Daniel. Hoe gaat het met jou? Goed, dank je met jou. Nee, dat is dat niet kan. Kijk, ik had gewonderd of jij kan komen, ik hou ook braai als bij mij. En dan kan ze niet kijken, zo. Kan je dan komen? Ja, rustig. Oké, ja, dat is raar. Dat is niet een keer daar. Hm? Dat is niet een keer daar. Ja, dat is niet elkaar. Maar kijk, je moet er niet opzichtelijk doen. Je weet maar, zo'n man van jou is baie jaloers. Dat is wel maar zien. Maar oké, zien je dan wel eens. Oké, bye. niks lekkerder dan een protein shake dan sorry. Voordat we beginnen, kom eens checken voor ons Facebook. www.facebook. Niemand kan even nog een naam op zijn stek. Ach, ik weet van mij, maar nou iemand had dat weer gepost. Dat is zijn ook weer. Colossense 3 vers 13. Vergeven elkaar jullie, ach, wat eeuwig. Wie vergeven elkaar deze dag in elk geval? Ik wil leven in een bloemweil van vissen. Of geen vissen. Ja, dan kan ik ons gaan af. Hey, daar was een braai op op Facebook. Die man gaan doen. Wacht een beetje. Hoe kom je toch een nietje om te kijken? Wat voor foto's is het? Wat denk? Ze hebben gezegd ze gaan vanavond bij de huis zitten hier. Nou ze hebben die... Oh, zo braai. Snel. Behalve lekker weer te zien. Ja, nee. Slang was het eigenlijk. Hoe gaat het nou met jou en Jaanse vrouwen? Ach, is het goed? Je weet het. Ja. Nou nee, maar is vandaag van jou is maar zwak. Niet veel waarheid. Maar nog veel. Je weet, wanneer laatst was hij met de romantische tijd? Zeker 5 maanden. Dominique! Met mij. Wat doe ongeluk maak je? Je hebt mij gezegd vanavond bij de huis zitten hier. Wat maak je hier zo? Luister, ik maar shut up. Luister, zeg. Wat maak je hier? Ik heb een schrijver gekomen, jij is niet. Nee, maar hoe komt ze niet voor mij? Hoe komt die staan liggen voor mij zo? Ik heb geen liggen niet. Jij hebt voor mij gaan liggen. Luister, hé, doe eens zo. Hij was zo pathetisch
met die girls. Jy vat haar nêrens nie, man. Wie dink jy is jy? Of my ding was staan en sê, hoe ek en my ons Sien sy worry nie eens oor jou. Hoe is op? Shut up. Hou jou mond. Hou jou bek. Jy gas. Hoe is op? Wat sê die bek? Wil jy begin? Hoe is op? Luister. Moenie ek net hier. Hey, Ek het daar genoem. jy wat? Ek het daar genoem. Jy kof dat moet gaan. Ja, laat ek vir jou sê, ons gaan nie loop wees nie. Wat ons doen jy hierso? Maar jou sal ook nie kom nie. Kom nie. Hoe is dit doen? Hoe is dat? Ek kom hier. Wat denk jy? Hoe is dit? Weet jy wat ek denk? Daniel, die verlede is die verlede.